Hé, Tyson. Je bent echt kwaai jij, hè? In één ga je luisteren. Je bent uitgeput. Ik heb eens pak geklapt, hè? En dan zeg ik van, hé, dat is wel lang geweest. Tyson, ga dan. Dat klapt alles van je, hè? Je weet niet. Lekker voor je. Ja. Ik heb bij jou opgehuilen. Tyson. Tyson. Kijk de oren op. Hé, je trapt een beetje on. Hij is wel bang voor de record. Tyson, jongen. Tyson. Wat er Tyson, je luk. Laat je broertjes, hou op. Jullie gaan daar blijven. Ze direct rustig geworden. Tyson, je blijft hier, hè? Waar ga je? Nee.